Ora postimoende, Als je van iemand houdt, eta keda kora ko pastimo. dan blijft hij daaraan herinneren. Den kiko kanyede, En wat hij zich, den kiko ku e hanyede adeng, in wat hij zich ook bevindt, eta korda, mi po bai back ina. dan denkt hij, ik kan daar terug Mo gaan. back se persona e. Ik kan naar die So persoon toe. esita stimami. Want hij heeft me lief. Anto asina nos pesita como En cristiano. zo moeten we zijn als christenen. Ora kos no takana de mobida. Als dingen niet gaan in uw leven, Ba começar algo. u bent iets mee begonnen. Ba mira que queda pecar. Dat is blijven gestagneerd. Qualquer problema que botopa na Elke caminha. probleem dat je onderweg komt. Bota mira que nota bem solução. Je ziet er geen oplossing voor. Kiko botin quasi. Wat moet u doen? Heel simpel. Busca solução na rodia. Oplossing zoeken op je knieën. Bringue batalha na rodia. Zoek de strijd op je knieën. Sim, que men bringa na rodia. Strijd op je knieën. Busca Senhor na rodia. Zoek op God op je knieën. Benta bo corpo bom. Leg uw lichaam op de grond. Adorar Senhor. Aanbid de Heer. Puntrele. Vraag Hem. Di com e costa pegar, Senhor. Waarom is die dingen gestagneerd? Kiko te local como que me hace, Wat Senhor. wilt u dat ik doe, Heer? Nun na mafaya kubo, Senhor. Waar ben ik tekort Perdona-me, gekomen, Heer? Senhor. Vergeef mij, Heer. Potur caminha com mafaya kubo. Overal waar ik... Abo mostrar-me caminho. Laat mij de weg zien. Mostrar-me solução. Laat mij de oplossing vinden. Antolaga Senhor papia. En laat de Heer spreken. Salmo 5 te bisa. Psalm 5 zegt, De versículo 13 como te bisa sin aqui. vers 3. Hasi oração na Senhor Bid tot de Heer e guarda. en wacht. Hasi oração e espera. Ga in gebed en wacht. Ora bo busque, Als u hem zoekt, lage 13 solução papo. hij brengt de oplossing voor u. Não vai por vacinada de bo mês. Probeer niet iets op jezelf te gaan doen. Ba busque, toch? U hebt hem toch gezocht, Anteori e tingo sorry papo, toch? dan zal hij voor u zorgen. Anto solução te bini. En de oplossing zal komen. Aceita mi confiança den Senhor. Dat is mijn vertrouwen op de Heer. Aceita mi fé den Dat Senhor. is mijn geloof in de Heer. Assim tanto me te quere. Zoveel geloof ik. Me te tra no school. Ik werk op een school. Mita, não temos nosso coordenador, pero também a cabeça. Escola aí tá complexo e tem já são diferentes escolas, gente. Ze zeggen als een coördinator, er zijn 11 verschillende scholen erin. Então tem 4 coordenadores da escola. En er zijn 4 coördinators. Tu tem 2 departamentos, a mim tem 3 departamentos. We hebben bij allemaal 2 departementen, ik heb er 3. Que hora quando eu chamei por reunião, Elke keer als ze me roepen voor een vergadering, meu diretor sempre te sacava foi uma coberta, tem, boa se bem urgente agora aqui. de directeur zegt je moet tegelijk komen. Não é de bisau para Kiko. Nooit zegt hij waarom. Voor me tem coisa aí, Als ik dat hoor, Cristo Jesus, Jezus Christus, na mi hope sabedoria, geef me wijsheid na mi hope comportamento, en kennis. na mi conhecimento, En ook kennis. e mais que outra coisa, En meer dan alles, discernimento scherp. onderscheidingskracht. Para eu poder discernir Zodat ik kan onderscheiden exatamente precies Kiko te dibo wat van u e is Kiko te não. en wat niet van u is. Men, vida de oração. Dat is een leven van gebed. Botem com Biba, sempre tem oração. Je moet leven in gebed. Pedir Deus sabedoria Vraag constante. God om wijsheid altijd. Entregar outras coisas em sua mão. Geef alles in zijn handen. Se botou de integridade, Als je iemand van integriteit bent, é mundo for não te gostava. die wereld daarbuiten die houdt niet van jou. Porque é mundo for te dar vlasa cavla. Want die doet van alles en nog wat. Sim, se botou de princípio, Als je een principe mens bent, não te ontwijkbo. dan gaan ze jou Porque é ontwijken. mundo for não tem princípio. Want ze hebben geen principes. Anto Kiko não tá assim, En wat doen ze? não te busca modo que eu cabeça bom. Ze willen je in de maling nemen. Eu me esforça, Op je eigen krachten. não tá com eu cabeça bom. Dan nemen ze jou in de Você maling. botou bij que poder de Espírito Santo. Daarom moet je met de kracht van de Heilige Geest David, gaan. ora ele vinha contra Goliat, David, toen hij met Goliath ging era vechten, bisa, mita bing de nome do Senhor. hij zegt, ik kom in de naam van de Heer. En qualquer batalha que botar bij, Elke strijd die je aangaat, qualquer reunião, elke vergadering, botar bij de nome do Senhor. ga in de naam van de Heer. Pessoa me quereme, Want geloof mij, nang lo buscava para baixar bom. ze zullen je zoeken om je te neer te halen. Nante que da bira rondo di boa sinage. Ze gaan om je omsingelen. Que cometing quase para baixar homem que é bom. Wat moet ik doen om deze man te laten vallen? Que cometing quase para baixar mulher que é bom. Wat ga ik doen om deze vrouw te laten vallen?
Nano te logra. Ze gaan het niet lukken. Paso bata cobrir que sangre de Cristo Want je Jesus. bent bedekt met het bloed van Jezus. Babay de nome di Je Señor. ging in de naam van de Heer. Era bay di lanti pa. Hij ging vooruit voor u. Toch era bisa. Hij Eta heeft postang gezegd, nobo de hij gaat bobida. nieuwe dingen doen in je leven. Eta anunciana diranta, toch? Hij laat je dan van tevoren zien. Kemer eta nabe discernimento. Dus hij geeft je de onderscheiding. Pa desse di kiora bata bi boboka. Om te onderscheiden wanneer je moet spreken. Of kiora bata kita ket. Wanneer je moet stil zijn. Se seita met Dios. Want dat is ook van God. Timia bata simplesmente kita ket. Soms moet je stil zijn. Amen. Amen. Seita Dios. Dat is God. Que busquele Dus zoek hem den turcos. in alles. Atrobeta bole bisabo, era bisabo pidi bati busca. Hij zegt zoek, klop en Pidi bati i busca. hij zegt zoek, klop en vraagt. Anto elo habri En pabo. hij zal voor je openmaken. Elo lagabo encontré. Hij zal je laten vinden. Anto elo dambo lo que boke. En hij geeft wat u wilt. Basta Alles. et voluntad de Dios. Als het de wil van God is. Okay. Proverbio 29:18. Spreuken 29:18. Book de sabiduria. De boek van wijsheid. Ora você di contesta Als je antwoorden nodig hebt, vai den proverbio. ga in spreuken. Bota ya hopi contesta idea. Dan krijg je heel veel antwoorden daar. Hopi bom consejo bota idea. Heel veel goede raad vind je daar. Si bonotin consejero nang di Dios rondoibo, Als je geen goede mensen om je heen hebt van God, no? Vai den palavra, ga in het woord anto bota laga Dios contestavo. en dan laat je God je antwoord geven. Pero esaki rondia bumes kuene nang di Dios. Maar omgeef jezelf met de mensen van God. Bom consejero nang. Goede raadgevers. Kena ko consejavo palavra di Dios. Mensen die je het woord van God kunnen geven. Ta amigo di bo pastor nang. Wees vriend van je pastors. Si? Amigo. Vrienden. Si? Amigo den bom e malo. Vrienden in goed en slecht. Si? Sorry pa bot amigo di bo pastor. Zorg dat je een vriend bent van je pastors. Okay, Proverbio 29:18 te bisa. Camina no tin vision e pueblo to laga tu frena bai. Ma feliz ta es un guarda lei. Camina no tin vision. Waar er geen visie is. Kaya orbo mira tin kos paloko ta susutuga. Als je ziet dat dingen zomaar gebeuren. Gebeuren. Kos paloko. No tin structura. Als er geen structuur is. Kos idee aan te kai paloko. Kos aan te waro cambia paloko. Dingen gaan in wanorde. No tin vision. Er is geen visie. No tin vision. Er is geen visie. Anto eta bisabo. En dan zegt hij. Turin ta laga los, laga bai. Iedereen laat los en dan laat het los. Peta bisa feliz te sum. Maar gezegend is degene Kota guarda lei. die de wet verwacht. Feliz te sum kota bibe vision. Gelukkig is degene die in de visie wandelt. Feliz te sum con nota 13 division. Gelukkig is degene die geen scheiding brengt. Si puede 13 division, Als je scheiding brengt, pide Dios vraag God para librarvos de cosas. om je daarvan te bevrijden. Amen. Vision. Agora vamos ver Visie. que kota vision, que kota plan, toch? Ik zei, wat is een visie, wat is een plan? Vamos ler Proverbio 6. We gaan in Spreuken 16. Proverbio 6. Spreuken 16, Versículo 3. vers 3. Vaya algo de momento, Je hebt iets in je gedachten gekregen, plan. een plan. Bueno, te seguro que tu vision. Je weet niet zeker dat het een visie is. Yo ahora tengo así un plan en conocer a Dios. Amen. Dan moet je de plannen bekendmaken aan God. Anto aqui nada bota mira que te bisabo. En hier zie je dat hij zegt, Proverbio 6:3 te bisa. Encomendabo obra na Senhor e bo plano lo ordo estabeleci. Mi no saco bota ordo descorajar of encorajar. ik weet niet dat je ontmoedigd of bemoedigd wordt. Pero un cosa amisa. Maar één ding weet ik. Asi mi planan conosina je. Als God zegt, laat hem mijn plannen bekend worden aan hem, Mitasi mi plan conosina je. dan laat ik mijn plannen bekend worden aan Pasobra hem. si nota bata plan de Dios. Want als het geen plan van God was, E nota sosode. dan gebeurt het niet. Si tabata plan de Dios. Als het plan van God is, E lo sosode. dan zal het gebeuren. Sa esa kitambe. Weet dit ook. Kudan camina. Onderweg. Dios po cambia plan.
God kan de plannen Pastor veranderen. bata Dios eta. Want Hij is God. Eta soberano. Hij is almachtig. Eta decidiri ba sumes. Hij beslist op zichzelf. Eta existiri ba sumes. Hij bestaat op zichzelf. E nós tabi ba pe. En wij leven voor E Hem. nós tá se todo qual como assim pe. En we doen alles wat we doen voor Hem. Que me nós aqui bo planta. Ik weet niet wat uw plan is. Pero encomendé en Dios. Maar breng het voor God. La gueta conocise que Dios. Laat het bekend worden bij E God. posso de agora aqui. Het kan nu. E posso de amanhã. Het kan morgen gebeuren. E posso de aqui 2, 3, 4, 5 anos. Het kan 2, 3 jaren later gebeuren. Que não força. Dus forceer niks. Entreguei a Deus. Breng het tot God. Laga Deus assim ele. Laat God het doen. Não hancha. Haast u zich niet. Não bira nervioso. Word niet zenuwachtig. Passou e costo nota canando. Omdat die dingen niet wandelt. Entreguei a Deus. Breng het tot God. Anto sigue normal. En ga gewoon verder. Passou na Deus o tempo. Want op Gods tijd Eta só sucede. zal het gebeuren. Anto me bisabo. En ik zeg het u. Deus não se chega laat. God komt nooit te laat. Deus não se chega trempang tampouco. En nooit te vroeg. Deus chega no momento que Hij tem que komt op chegar. de juiste tijd. Aceita-me Deus. Dat is mijn God. Que me não tá hancha para nada. Dus ik haast me voor niks. Para nada me tá hancha. Voor niks haast ik me. Me talaga Deus hace local que tem Ik laat God alles doen wat Hij moet doen. Amen. Amen. Salmo 20. Psalm 20. Nós estamos passando um par de versículos agora aqui para você agora encorajar, bom? We gaan door bepaalde versen zodat jullie bemoedigd kunnen worden. Salmo 20, versículo 4 com 5. Salmo 20, versículo 4 com 5. Psalm 20, 4 en 5. Não se não? Zijn we daar? Ok. Esta bisa, que é do nabo, segundo o desejo de meu coração, e cumpre com turbo planão. Nos lo canta de alegria para boa vitória, e em nome de nosso Deus, nos lo lanta, nos emblema, que o Senhor cumpre com turbo petição. Amen. Não mais esta mostrado em nada. Nog een keer laat hij je daar zien. Esta bisabo, Hij zegt het u. elo do nabo desejo de meu coração. Hij geeft u de verlangens van uw harten. Você sabe quem está pondo desejo de meu coração? Weet u wie de verlangens op uw hart legt? Deus está pondo desejo de meu God coração. legt het op uw harten. Deus está pondo o desejo, com a sua vontade, em meu coração. God geeft zijn wil op uw hart. Sim? Tá pensando bisabo, Daarom zegt hij u. ele cumpre com turbo planning. Ora o desejo de meu coração é, que é poner de bo, bini. Hij geeft je Zie? alles wat u verlangt, want hij heeft je die verlangens gegeven. Então bisa nos lo canta de alegria. We zullen zingen van blijdschap. Que ora me mira mi rumang tabay dilante, Als ik mijn broer of zus vooruit zie gaan, me ta canta de alegria, dan zing ik van vreugde para sua victoria. voor haar of zijn Pasoma overwinning. nos turta parte de outro aqui Want dentro. we zijn allen deel van elkaar hier. Se mi rumang tabay dilante, Als mijn broeder of mijn zuster vooruit gaat, dan fica comitambe tabay dat betekent dilante. dat ik ook vooruit ga. Pasoma impossível que een de mi dilante tabay mi dilante, anto ame ta queda atrás. Het is onmogelijk dat iemand Mi tambe die te voorbij kumbay ko ne, gaat. toch? Ik moet ook achter hem of haar gaan. Nos turta cresce junto, We toch? groeien allen samen. Anto tinta tabay nos dilante. En sommigen gaan ons vooruit. Anto nos ta siginan. En wij volgen hun. Anto mayango Dios que, En morgen, ora Dios beniciona ame, als God mij zegen, nang ta goza kumi. hun verheugen zich met mij. Pasoma nos ta rumang. Want we zijn broeders en zusters. Nós está um em Cristo. We zijn één in Christus. Nós não está separado de outro. We zijn niet verdeeld uit elkaar. Junto nós está vai adiante. Samen gaan we vooruit. Junto nós está crescer. Samen gaan we groeien. Tá pensei ora me parar com o rumang não para mim. Als ik zie dat een broeder of zuster niet meegaat, Me tá com esse mang. dan neem ik hem ter hand. Esse rumang nós bang. En dan zeg ik, laten we gaan. Sim? Tá pensei é importante timbiano. Daarom is het soms belangrijk, Ora bomira rumang de igreja. als je een broeder of een zuster in de gemeente ziet, Acerque ga naar hen toe. esta parte com kans. Het is misschien iets niet zomaar iets. Timbia tiene me de brasa. Sommigen hebben een omhelzing nodig. Timbia tiene me encorajamento. Sommigen bemoedigingen. Timbia tiene me palavra. Sommigen een woord. Entende? No papo com kans com ele. Spreek niet zomaar dingen met mensen. É a palavra de Deus. Het woord van God. Teta do nos vida. Dat geeft ons Teta leven. do nos crescimento. Dat geeft ons groei. Aba não sabe que tem necessidade de gente. U weet niet wat de nood van de persoon is. Pero Deus sí sabe. Maar God weet het wel. Se você não sabe, que era hora de rechazar e for. Als je niet weet dat hij afgewezen is daarbuiten. Você não sabe
qua problema ita ba tifo. Je weet niet wat voor probleem die daarbuiten heeft. Bono sali ko kore bin kasti Je weet Dios. niet waar hij zijn naartoe is gerend naar het huis van God. Pa sobra Omdat e hende deze persoon dingen mundo ifo in de wereld daarbuiten, tabi bumbida hostil. die leeft zomaar een leven. Zie, een vida vijandig. Amen. Zie? Aqui tem nosso amigo. Hier zijn we vrienden. E mundo ifo Daarbuiten, não tá compreendendo nós. die begrijpen ons niet. A não sabe quem nós está. Ze weten niet wie we zijn. Mas quando nós tem Cristo Jesus, Want ze hebben Jezus Christus niet. nós tá pensa mais coisas Ze conosco. denken niet, spreken niet zoals wij. Panang, Voor hun, toen loucura coisa kita. dat is een Gekheid. dwaasheid, ja. Ja, dwaasheid. Pero nós, Maar wij, que conhece Cristo Jesus, die Jezus Christus kennen, sabem bom. weten goed. Pensei, Daarom. nós temos quase Dan doen we é local que Deus encomendar nos paz. wat God wil dat wij zullen doen. Tá bom, bis lo que mais bis na comissamento. Ik zeg wat ik vanaf het begin heb gezegd. Nós precisamos reflejar We moeten reflecteren. Cristo Jesus Jezus Christus em nós. in ons. Se Cristo Jesus está em nós, Als Jezus Christus in ons is, nós temos a unção de Deus. dan hebben we de zalving van God. A unção de Deus está atraente. En die trekt mensen. Sim? Deus está acima turende. God houdt van een ieder. Lo que nós não gastamos fora, nós somos estima turende fora. Wat we buiten moeten doen, van een ieder houden. Pero nós temos que viver Cristo diante. Maar we moeten Jezus Christus leven. Nós temos que servir na nossa casa. We moeten dienen in ons huis. Nós temos que servir nossa família. We moeten ons gezin dienen. Nós temos que servir nosso irmão. Onze broeders en zusters dienen. Nós temos que servir nosso pastor. We moeten onze pastors dienen. Nós temos que servir nosso dono de trabalho. We moeten onze werkgever Nós dienen. temos que servir nosso colega. Onze collega's ook dienen. Não está importar que não conhecer Cristo. Het maakt niet uit of ze Jezus Christus kennen of niet. Pastor Cristo Jesus avisa, Want Jezus Christus zei, era bem para servir. hij is gekomen om te E dienen. nós seguir Cristo Jesus. En wij volgen Jezus E Christus. nós está servir. En wij dienen. Assim é simples. Zo simpel is dat. Nós estamos seguir. Jeremias In 29, Jeremia Jesus. 29:11. Waar kom bon Deus está para nós aqui. Kijk hoe goed God voor ons is. Abel quer que Deus está trocoste nós? U denkt dat God alles van ons weet? Está trocoste, toch? Hij weet toch alles? Eta mira trocoste, toch? Hij ziet toch alles? Era bisa nós eta anunciar planan Hij heeft, adiantar, toch? hij heeft gezegd, hij geeft ons de plannen van tevoren. Ada waar kita bisa nós aqui. Kijk wat hij hier zegt. Jeremias 29 Jesus eta bisa pasobra misa e planan ku meeting paboso. Senhor ta declarar. Planan pa paz e no pa calamidad. Pa donar boso futuro e esperança. Que esperança boting? Wat voor hoop hebt u? Que bo futuro lo ta? Wat is uw toekomst? Como que bo futuro ta? Hoe wilt u dat uw toekomst zal zien? Contra Deus. Vraag het aan God. Era bisa mi toch? Essa é a plana que tem para mim, toch? Hij heeft gezegd, hij weet de plannen die hij voor me heeft. Futuro e esperança, toch? Een hoop en een toekomst. Tem caminho de vertaling na pavimento bisa futuro brilhante. In een Antilliaanse vertaling zegt hij een voorspoedige toekomst. Que mas tem futuro brilhante para mim? Als er een voorspoedige toekomst is voor mij, Me te diz puntre, toch? Deus que dan bo planta vraag ik aan comigo. hem, wat is dat? Que bo planta comigo. Wat is uw plan met mij? Anto ele mostrar me. En dan zal hij me laten zien. Anto pa aquilo me tenho preocupar. En waarom maak ik me zorgen Sinta ne problema. bij die problemen? Pegada em problema. Vastgeroest in die problemen. E tem futuro brilhante para mim, toch? Hij heeft toch een voorspoedige toekomst voor mij? E problema é passageiro. Die probleem is van voorbijgaande aard. Kan je que para, toch? Dus we moeten het laten staan. Wak. Você papi malo di ende? En spreken we slecht van elkaar? Você papi malo di bo família? En spreek je slecht van je familie? Papi malo di bo casar? Van je echtgenoot? Di bo yunang? Van uw kinderen? Você papi malo di bo doing trabalho? Spreek je kwaad van uw werkgever? Papi malo di bo trabalho mes? Van uw werk zelf? Você papi malo di bo amigo nang? Spreek je slecht van uw vrienden? Você papi malo di bo igreja? Spreek je slecht van uw gemeente? Você papi malo di bo líder nang? Van uw leiders? Di bo pastor nang? Van uw pastors? Nós não dá se conai, toch? Dat doen we toch niet?
Nós temos a net. We zijn nette mensen. E anda papi bom so di outro. We spreken alleen maar goed van elkaar. Sim? Nós não somos murmurar. We murmureren niet. Ora algo não vai bom. Als er iets niet goed is gegaan, Nós não rabia. we worden niet boos. Nós não dá geld uit. Nós não dá geld uit. We schelden niet uit. Nós Jesus pedir Deus perdão. We vragen God om vergeving. Nou, nosso coração, mas um coração sempre de papi bom de outro não. Onze hart moet een hart zijn van goed spreken van elkaar. Mire bom dingen outro. Zie het goede in de ander. Zie? Tende, ora bota tra com jovem. Als je met jongeren werkt op school, Tem bia bota bisa sa que não tem esperança pe. dan zegt hij, hier is er geen hoop voor. Pero nós como cristão, Maar wij die christenen zijn, também esperança, so Deus bisa. we Tem zien het hoop, esperança. want God zegt er is hoop. Tem esperança. Se depois Er de is hoop. jovem anco bating 20 anos como não mira, Er zijn jongeren die je misschien 20 jaar niet hebt gezien. passa combinado Ze groeten jou na escola, na escola bem combinado, en dan komen ze op school jou groeten. bota ponta bom de com. Dan vraag je jezelf af waarom. Então bota vira realizar, tá passou para tratar na bom. En dan realiseer je jezelf omdat je hem goed hebt behandeld. Passou ora bota tratar wende bom, Als je hem goed behandelt, e tá que da corda. dan blijft hij dat onthouden. Ora bostimo wende, Als je van iemand houdt, e tá que da corda com bastime. dan blijft hij eraan herinneren. Den kiko kanhede, En wat hij zich, den kiko ku e hanhele adeng, in wat hij zich ook bevindt, e tá corda, me po bai back inang. dan denkt hij, ik kan daar terug Po gaan. back se que persona e. Ik kan naar die So persoon e toe. sita stimame. Want hij heeft me lief. Então assim nós pensar como En cristão. zo moeten we zijn als christenen. Os Andrés eu quero aqui Deuteronômio 30:10 tá bisa. In Deuteronomium 30:10, 30, passamos disso no tele, tá bisa. Se bo obedecer Senhor bo Deus, para guardar su mandamento nang e su estatuto nang, kuta paras que bidem e buki de lei aqui, se bo volver se com Senhor bo Deus, com inteiro bo coração e inteiro bo alma. Que men, se bo obedecer Senhor als e je guarda God su mandamento gehoorzaam nang, en in zijn wetten naleeft, elo benejulava, né? hij zal je zegenen. Então ora bo vai com inteiro bo coração, se que je. Als je met je hele hart naar hem toe gaat. A mim descendo holandês para você. Se bo trato bem bom, Als je iemand goed behandelt, é tá bem back. dan komt hij terug. É tá queda bem back, mas Hij está no blijft tempo. komen. Amen. Amen. Se bo assim algo bom, Als je iets goed doet, ele lo que da corda. die blijft het herinneren. O povo de Israel, Het volk van Israël, que ora com abandonar Deus, elke keer als ze God hebben de rug toegekeerd, abai na malo. ging hun slecht. Que ora com danga acercar Senhor back, Elke keer als ze naar God toekeerden, na busca Senhor back, ze hebben God weer gezocht. Senhor restaurar na back. God heeft hun weer hersteld. Tá pensei, Daarom, ora bo miro ene tá bai malo, als je iemand ziet dat het niet goed meegaat, bodo por echa se. je kan hem niet afwijzen. Botingo purba expliquele, Je kan hem uitleggen que Deus dat God tá bom para nós. goed voor ons is. Passei amor que Deus tem para nós, Want de liefde dat God voor ons heeft, nós só compreender. dat kunnen we niet Não tem begrijpen. amor que gente tem para Het outra. is niet de liefde dat mensen voor elkaar Pero hebben. nós pensei purba se é que nem amor que Deus tem para Maar nós. we moeten proberen naar de liefde van God toe te Que não mire komen. malo den gente, Je ziet niet het slechte van de mens, pero mire bom den gente. maar het goede van die persoon. Tu rende tem algo bom. Iedereen heeft iets goeds. Então tu rende por assim algo bom também. En iedereen kan iets goeds doen. Que men se bom mire gente malo, Als je die persoon slecht ziet, logo não mire bom den gente. dan zou je de goede niet in hem zien. Se bom mire gente su costa malo so que tá assim, Als je de slechte dingen alleen ziet dat hij doet, die assim algo bom, als hij iets goed doet, bueno tá mire cos bom aí. dan zou je dat ook niet zien. Eu pensei nós pensei tem amor mas Deus tem. Daarom moeten we de liefde hebben dat God heeft. Né?